Goedenavond, het is zaterdag 19 juli. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Met duizenden toeristen in de provincie is de kans dat je dit geluid hoort de komende tijd een stuk groter. Deze zomer rijdt er vanwege de drukte een extra ambulance door Zeeland. We zien in de zomer een toename van het aantal ritten en ook gewoon meer bevolking, meer inwoners door toerisme in Zeeland. En we kunnen daar geen vast personeel op werven, want dan zouden die mensen in de winter niks te doen hebben. Dus we hebben ervoor gekozen om nu door middel van een extra eenheid de paraatheid te verhogen. Op drukke momenten is de kans dat je langer op een ambulance moet wachten daardoor kleiner. De ambulance komt uit een andere regio, inclusief personeel, en zal boven de Westerschelde worden ingezet. Bij voorkeur zetten wij hem in op Noord-Beveland, omdat daar eigenlijk op dit moment de bezetting het minste is. Maar als er bijvoorbeeld zieken zijn en er valt een auto uit een Goes, een ambulance uit een Goes, dan gaat hij daar rijden. Dus Goes, Middelburg, Schouwen-Duiveland, die hoek. Echt in samenspraak met de Meldkamer Ambulancezorg. Sinds 2 jaar rijdt er in de zomermaanden ook al een extra rapid responder op Schouwen-Duiveland. Een soort kleine ambulance. Daardoor rijden er deze zomer dus 2 extra ambulancevoertuigen door Zeeland. Dat gebeurt nog tot en met september. Babbelaars, bolussen en ook de vuurtoren van Haamstede. Dit lijkt dan misschien een markt ergens in Zeeland, maar welkom in Diffelen, de kop van Overijssel, 3 uur rijden vanaf Zeeland. Op vakantiepark de Vechtvallei was het vandaag de Zeeuwse dag en die was echt Zeeuws. Had u het al eens geoefend? Nee, eerste keer. Dus talent, hè? Eigenaar Aaron werd op het idee gebracht door Zeeuwse gasten. De Zeeuwen zijn enthousiast over hun cultuur. En we hadden een visserijdag door Urkers. En de Zeeuwen zeiden, dit kunnen wij ook, moet je eens opletten. Zelfs klededrachtvereniging Ons Boerengoed stapte in de auto voor deze speciale dag. En de Zeeuwen op het park, die waren goed herkenbaar. Wat vindt u ervan? Heel erg leuk, jazeker. Het is weer een beetje thuis zo. Ik voel me helemaal thuis vandaag. Heel dicht bij huis. Een Zeeuwse dag is natuurlijk hartstikke leuk. Maar waarom dan geen Zuid-Hollandse of misschien Utrechtse dag? Ze hebben niet hun eigen voedsel, hun eigen cultuur, hun eigen drachten. En Zeeland heeft het allemaal wel. En daarom krijgt ook deze Zeeuwse dag in de kop van Overijssel zeker een vervolg. In Overijssel, hoe vinden jullie het hier? Ja. En weg zijn ze vertrokken, die met de duiven en dan gaan de andere duiven op. En toen ze gaan naar rechts. Ze gaan naar rechts, dat is niet goed, ze moeten naar links. Duifjes, je moet naar links. Oh, hier is de rondje door de dorp. Daar is het kot, jongens, daar is het kot. Ze waren even mis, maar toen de duiven weer op de goede weg waren, kon de 52e editie van de Folkloristische Dag in IJsendijken beginnen. Veel te zien voor toeristen, maar minstens net zo leuk voor de IJsendijkenaren zelf. Vooral in de namiddag, gewoon met heel veel vrienden komen we samen. En het is ook een klein reunietje op zo'n dag. Het is eigenlijk al 52 jaar hetzelfde systeem en het blijft werken. Het blijft altijd leuk. Dus super. Aan een succesvolle formule moet je ook niet te veel sleutelen, al zijn er ieder jaar toch wat nieuwe elementen, zoals dit jaar de oldtimer-trekkers. Het programma verandert toch elke keer weer een klein beetje. Moet dat ook, om een beetje te vernieuwen, zelfs op een folkloristische dag? Ja, dat vind ik wel. Ook als folkloristische organisatie moet je toch ook met je tijd mee. Wat er volgend jaar weer bij komt, is nog even afwachten. Eerst maar eens nagenieten van deze editie. Kevin, jij hier verantwoordelijk voor. Jij hier. Ja. Gerard de Nooijer heeft in de voorbereiding met Hoek vanmiddag een oefenzege geboekt op Stedoco. De club waar tweelingbroer Dennis de Nooijer sinds kort trainer is. Hoek won met 2-0 tot tevredenheid van de jongste de Nooijer. We zijn natuurlijk nu 2 weken bezig. Veel nieuwe spelers, tenminste een stuk of 8, 9. Nou ja, gewoon een gedreven indruk. Hè. Het is altijd nu al lastig om te zeggen van oké, het is goed genoeg of niet goed genoeg. Maar oké, iedereen heeft er plezier in, iedereen wil graag voetballen. En je ziet, we hebben ook een grote groep, dus uitstekend. Dennis de Nooijer verruilde Goes deze zomer voor Stedoco uit Hoornaar. Het naar de tweede divisie gepromoveerde Hoek maakt op hem tot nu toe een goede indruk. Ze hebben natuurlijk een paar hele goede spelers bijgekregen. Ze hebben natuurlijk een geweldige voorhoede, dat zag je vandaag ook weer. En het is gewoon een hele degelijke ploeg. Dus ik denk dat ze menig ploeg wel heel lastig kunnen maken, ook in die tweede divisie. Ik vind altijd dat een groep altijd doorwisseling moet hebben. Nou, dat hebben we nu. Maar doorwisseling betekent wel met goede spelers. En ik denk dat we verder zijn met onze selectie dan vorig jaar.
Hoewel Gerard de Nooijer dus blij is met de selectie die er nu staat, hoopt Hoek nog wel op 1 of 2 versterkingen. De tijd ervoor begint wel te dringen, want over een maand staat de eerste competitiewedstrijd in de tweede divisie op het programma. Het was vandaag onvervalst zomerweer in Zeeland met vanmiddag maximumtemperaturen van 29 à 30 graden, dus tropisch en zeer warm weer. De boeren moesten nog druk aan de slag om het laatste tarwe van het land te krijgen. En het is de vraag of dat helemaal gaat lukken in verband met de regen- en onweersbuien die vanuit het zuiden zouden gaan arriveren. Tot laat in de middag was er nog geen sprake van die onweersbuien. Maar het einde van de middag en het begin van de avond kunnen we nog wel een paar lokale exemplaren verwachten. In de loop van de avond trekken de buien echter al snel weer weg en blijft het de rest van de avond en ook vannacht droog. En dan hebben we morgen te maken met een echte buienlijn, waarbij er een heel gebied van buien over de provincie heen gaat trekken. Daarmee zal de warmte worden verdreven. Het wordt morgen 22 tot 25 graden. We hebben overal wel kans op regenbuien en soms is erbij ook sprake van onweer. Dan volgende week zien we een heel ander weertype dan dat we de afgelopen dagen hebben gehad. We hebben meer bewolking. Er is ook vaak sprake van flinke regenbuien. Met daarbij soms ook kans op onweer. En veel neerslag in korte tijd. Op sommige plaatsen zal er per dag 10 mm neerslag kunnen worden opgevangen. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En straks ben ik bij u terug met Zeeland de Week.